Hoi allemaal, ik ga vandaag jullie laten zien hoe je een Starburst armband maakt. Ik gebruik deze kleuren, maar je kan zelf weten welke kleuren je gebruikt en welke je op voorraad hebt. Eerst doe je een zwarte vanaf de pijl naar links. Dan doe je een zwarte vanaf de pijl naar rechts. En dan ga je helemaal vooruit. Vanaf de linkerkant met zwarte elastiekjes. En dan ga je naar rechts. Dus het ziet er zo uit. Dan ga je weer terug naar het begin, hier dus. En dan doe je precies hetzelfde en dan stop je bij de één na laatste. En dan ga je naar links. Dus nu heb je dit. En dan begin je met de sterren. Of hoe je het wil noemen. Je doet hem vanaf het midden, hier. Deze sla je over. Dan ga je naar rechtsboven. En dan pak je er nog één. Ik heb roze, maar je mag zelf weten welke je pakt. En dan vanaf het midden naar rechtsonder. En dan weer vanaf het midden naar helemaal onder. Linksonder. Even naar beneden schuiven. Linksboven. Gewoon weer terugplaatsen. En helemaal boven. Nu pak ik oranje en dan begin ik niet hier, maar ik begin hier en ga weer vanaf het midden naar rechtsboven. Pak weer oranje en ga vanaf het midden naar rechtsonder. Hij zit gekruist, dus die heb ik even goed gedaan. En weer vanaf het midden naar helemaal onder. Vanaf het midden naar linksonder, linksboven, helemaal boven en ik pak nu geel en ik ga nu een capband plaatsen. Je kan hem zo doen en dan pakken. Dan heb je een klein rondje van twee bij elkaar. En die kan je opdoen. Ik haal hem er even af, want ik heb nog twee manieren. Je kan hem er ook gelijk opzetten, zo één keer. En dan één keer dubbel. En die plaats je er ook op. En dan heb je er ook één. Ik heb nog een manier en die vind ik zelf het fijnst. Maar ik weet niet welke jij het fijnst vindt. Dan doe je hem zo één keer en nog een keer dubbel. Dan heb je twee ringetjes om je haaknaald zitten. En die
plaats je app. Zo ga je dat doen met een van die drie manieren. Bij deze, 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 deze en deze. Maar niet hier. Hier zo doe je dat wel, maar niet bij de achterste. Dus ik ga nu hier zo in het midden van het bloemetje, sterretje, een capband plaatsen. En dat doe ik nu hier ook. Dus ik pak er weer één. En die ga ik een capband van maken. En die plaats ik er weer om. Oh, sorry. Dat kan gebeuren, dan zit hij er niet goed omheen. Maar dan kan je hem gewoon weer opnieuw doen. Zo. Ik doe hem nog een keer daar ook. Oh, hij is gebroken. Nee. Dan pak ik gewoon een... Ik heb nou hier een capband en hier geplaatst. Dus nu ga ik mijn loom omdraaien en dan kan ik gaan beginnen met haken. Dus ik doe nu mijn capband hier opzij. Dan pak ik het blauwe elastiekje of welke kleur je dan hebt. Sorry, mijn capband ging mee. Die kun je gewoon terugduwen. Die doe je zo. En dan ga je hem om het middelste pionnetje, of ja, hoe je het wil noemen, heen doen. En dan ga ik hier deze capband opzij doen. En dan pak ik de eerste die boven zit. Oh, ik had er twee gepakt. Dat moet niet gebeuren. En als je de verkeerde hebt gepakt, moet je hem even terugplaatsen. En dan kun je gewoon weer kijken welke hem is. Oh. Oh, nu moet je een beetje wiebelen. Ja. Nu zie je dat het een mooie druppelvorm is. Dus dan heb je het goed gedaan. En nu pak ik deze. Je gaat tegen de klok in. Oh. Hij moet er omheen. Hij doet het niet. Vandaag wil hij even niet meewerken. Sorry. Hij zit heel strak, zo te zien. Dus doe er even omheen, zodat hij minder spanning heeft. Dan pak ik weer de bovenste en die haak ik terug naar waar die vandaan komt. Ik pak weer de bovenste en die haak ik terug naar waar die vandaan komt. Het wordt steeds makkelijker, want er komen steeds meer minder elastiekjes daar. Nu ga ik dit bloemetje verbinden met dat bloemetje. Dus ik pak hem daaronder uit. En dan doe ik hem om het pilaartje heen. En ik ga precies hetzelfde doen als ik net deed. Ik doe hem daaromheen. De bovenste. Ik ga erin. Ik pak de bovenste. En ik doe hem terug naar waar hij vandaan komt. Ik ga erin, ik pak de bovenste en doe hem weer terug naar waar hij vandaan komt. Ik ga erin, ik pak de bovenste en doe hem terug naar waar hij vandaan komt. Als dit losschiet, net zoals er bij mij gebeurt, dan kan je hem gewoon weer terug omheen doen. Ik ga erin en ik pak de bovenste en ik doe hem terug naar waar die vandaan komt. Nu ga ik deze met elkaar verbinden. En dan ga ik weer in.
en doe hem naar het pilaartje. Nu heb ik al mijn sterretjes gehaakt en dan kan ik beginnen met de rand gaan haken. Dus ik ga in de gapend. Ik pak het linker bovenste elastiekje. En die kan ik zo pakken. En dan doe ik hem terug naar waar die vandaan komt. En dat doe ik nu ook naar de rechterkant. Dus nu heb je dit als het goed is. En ik ga er hierin en ik duw alle elastiekjes opzij behalve de laatste, de onderste dus. En dan pak ik de onderste en ik doe die naar voren. En nu ga ik dat ook weer doen. Pak ik weer de onderste en ik ga naar voren. Wacht even. Ja. Nu ga ik gewoon door. En dan doe ik hem weer erop. Ik ga erin. Ik duw even de roze elastiekjes opzij. En ik ga naar dit pionnetje. Nu begin ik weer helemaal hier bij deze die ik net ook gehaakt heb. Dus nu ga ik er weer in. Ik pak weer de onderste. En zo ga ik door. En ik ga weer eronder. Oh. Hij zit dicht op elkaar, dus dan kan ik er niet goed bij. En ik ga door naar voren. Ik ga er weer onder. En ik ga door naar voren. Onder en door naar voren. Je moet goed opletten. Als je iets niet gehaakt hebt, dan gaat heel je armband kapot. Dus je moet goed nakijken of je alles gehaakt hebt. Nu ga ik hem eraf halen. Ik doe mijn haaknaald helemaal door alle elastiekjes heen. En ik pak een zwart elastiekje. Mijn basiskleur. Ik weet niet wat jouw basiskleur is. Maar ik heb zwart. En die doe ik... Oh, sorry. Hij liet los. Het gebeurt wel eens. Nou, zit hij goed, ja? Ik hou hem er strak aan. En ik doe hem er gewoon doorheen. En aan mijn hakennaald. Nu ga ik hem eraf halen. Niet heel hard trekken, want dan kan je armband helemaal kapot gaan. En dat zou zonde zijn. Bijna af en dan ga ik hem dadelijk verlengen. Hij is er af. Ik trek hem een beetje in vorm,
Zo. Nu ga ik mijn armband verlengen met de basiskleur en dat is bij mij zwart. Ik doe één elastiekje daarom en zo ga ik er 6 vooruit doen. Dit is 4, dit is 5 en dit is 6. En nu doe ik mijn armband, mijn Starbucks om. En dan draai ik hem om en ik ga beginnen met haken. Oh, die was mis. Je armband, als die niet gelukt is, dan kan je het nog een keer vergeten, want of je bent iets vergeten te haken of dan meestal ben je iets vergeten te haken of je bent een elastiekje vergeten erop te doen. Nu pak je je C-clip en die doe je eromheen. En je kan hem wel falen. Zo, nu is die helemaal klaar. Je doet hem, deze die doe je er nu om en dan is het af. Ik hoop dat het bij jou ook gelukt is. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.